Moet dat echt, Stefke? Yep. Oh. Maar zit nu eens stil. Ik dacht dat er iemand van een trap kwam. Je moet geen schrik hebben. Niemand gaat ooit weten dat ik je nagels doe. Ja, maar ons papa zou nogal lachen. De vader zou denken dat ik een homo ben. Laat ze denken wat ze willen. Vrouwen houden van mannen met schone nagels. En zeker ook uw geel. Zeg, je het wel zwaar zitten, hè? Ja, dat is echt zot, jongen. In het begin was ik gewoon een beetje verliefd, hè. Maar daarna was ik ook wel down omdat ik je zo hard miste. Maar het is nu gewoon zo zalig dat wij terug contact hebben. En ik ga die dus gewoon zien, hè. Ik ga die dus gewoon zien. Dat is echt zot. Weet je waarom ons mama het nog altijd zo moeilijk heeft? Omdat hij mij niet kan lossen. Nee, ik denk dat het iets anders is. Wat dan? Ja, maar ik kan er daar eigenlijk ook wel in volgen, hè. Kijk, je bent smoorverliefd op Gail, hè. En daar is niks mis mee, maar als Gail je hart breekt, dan trek ik met ons mama samen naar Florida. Wij breken haar nek en voeren haar aan de krokodillen, hè. Als er krokodillen zijn in Miami. Meen je dat? Ja, ik meen dat zeker. We zijn mijn broertje en ik zou niet willen dat u iets overkomt. En als mama ook niet. Dus jij vindt ook niet dat ik naar Miami moet? Jawel. Jawel, ik vind dat je dat moet doen. Ik vind dat je dat risico moet nemen en dat je daarin moet smijten. En ik steun u voor de volle 100%, maar ik vind dat als mama dat ook zou moeten doen. Thanks. Komt eens goed, hè. Nee, nog niet.